kun je ook omhoog houden. Zeg. Als dat zou kunnen. Maar we hebben ook pottenkijkers vandaag. Oh, dat valt mee. Er valt ook weinig te zien. Weinig verkeer op de weg. Bedoel je dit straatje, Piet? Nou, Piet. Wat hebben we nou nodig? Nou ja, we moeten van alles. Hè. Ik moet Nederlands spreken en Fries praten. Gelukkig ben je van alle talen thuis. Hè. Weet jij de weg? Nou, ik heb vanmorgen even op routeplanner gekeken. En er moet hier een sluipstraatje zijn. Een sluipstraatje. Ja. Ik ben hier vroeger ook wel eens geweest. Hey. Hier? Daar in het oude vat. Oude vat? En daar zijn we mooi dronken uitgekomen toen. Toch wel, hè? Ja. Morgen mevrouw. Goedemorgen. Weet u wel waar het werk van de boer en de groot is? Als u rechtdoor loopt, Ja? helemaal rechtdoor, nou dan zal er vast wel een bordje staan. Oké. Oh. Ja? Oké. Ik wens u een hele fijne werk. Dankjewel. U ook hoor. Ziegens komt er. Ja, daar komen we. Huis bij je weer aan. Goed zo. Brengt ons in Ja, die ja, klas, ja. afstaan. Ja, goed zo. Wat mooi hè? Dit is echt mooi Piet. Oh, jongen, jongen. Ja, jij kan ook mooi zingen. Hoor. Ja. Dirk van der Woude, jonge man. Hey, ik hoop dat je het heel erg leuk vindt. Ik hoop het ook. Ja, komt uit een goed hart. Oh, je zit op een schoot, jongen. Wat dat is. Je hebt oh, nee, oh, je zit op zijn baard. Op een baard. Ja. Hey, maar jij bent ook in het buitenland geweest, hè? Ja, Wat ben je zwaar, man. Ja, mooi hè. Op een punt van de knie. Maar je hebt ook eens bij Sint heb je ook eens ontmoet op Curaçao, hè? Curaçao, ja, dat was je ook hè. Dat was mooi, hè? Ja, prachtig. Ja. Ja, mooi Ken werk. je nog een Curaçao's woordje? Wat je bent ook. Rankie Sanka, Dank je, dank je. Wat betekent dat? weet je dat niet meer? Nee, weet Sinterklaas niet meer. Nee. Dikke reet. Dag Sinterklaasje, dag, dag, Zwarte Piet, dag, dag, Sinterklaas, Ja, jouw maatje hoort een bijzondere ronde. ja. Want daar gaan we heel los. Nou ja, we zijn nu in Sneek en ik zit op papier, denk ik, Piet, moeten we naar Workum. En we zitten nog naar Koudem zit op het programma. Maar klopt het dat jouw joert bij één bouwbedrijf in het bijzonder losgaan? Ja, we gaan alleen maar bij allemaal jongens die bij de boer en de groot werken. Ik moet mijn helm opdoen zeker. Ja? Ja, daar gaat hij weer. Ziegens komt de stoom. Ja, kijk eens even aan, Piet, Piet, ze zijn aan het zingen. Ze zijn aan het zingen, wat leuk hè? Ja, leuk man. Ik vind het wel heel leuk dat we hier even mogen zijn, maar we krijgen geen, jullie hebben niks te drinken zeker? Jullie rekenen op een derven. flesje, wat was dat ook alweer Sinterklaas? Weerburger zo. dat is ook wel eens gehad, hè? Ja, het is, Opwarmertje, maar ja. dat was er ook Dat wel. hebben jullie weer niet. Dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Hey, dat Piet. ben jij. Nou, het verstomt gauw, het liedje. Het heeft al altijd twee coupletten. Ja, maar Moeten we naar de kantine gaan? ja, zo gaat het Sinterklaas. Oh, dat kan ook wel even, naar de kantine. Nou, en dan gaat Sint kloppen, hè? Dat weet je, hè? Kom binnen Sinterklaasje. Hoor wie? Doe maar. Wie klopt daar kinderen? Ja, kijk eens. Ja, kinderen. Hoe heet jij precies? Ik zie het. Ja, maar hoe noemen ze jou? Dat weet ik niet. Dat heb ik ook gehoord. zeg. Ik heb gehoord dat ze jou SP noemen. Dat kan ook wel Sinterklaas. En wat betekent dat? Precies. Zie je het precies? Nou, wat is dat leuk. En jij bent dan Keesje zeker? Ja, dat zal het zijn. Ja. Kees is ook een Oh, bijnaampje dan. wat leuk, ja, Kees. We hebben wel een cadeautje voor je meegenomen. Oh, geweldig. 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 Dankjewel Sinterklaas. Hey. Zo. Waar zijn die jongens? Nou, we zullen het zien. Oh god, en een wind hier, hè? Wat een wind hier. Ik vind ze moeten zingen De Zak. Van? Dat kunnen jullie ook wel, hè? Ja hoor. Nou, dan gaat hij, jongens. De zak van Sinterklaas, Sinterklaas, Sinterklaas. De zak van Sinterklaas. Jongens, als een baas. Kom maar. Daar staat hij, daar stond hij, daar stond
de hele wereld in. De zak van Sinterklaas, Sinterklaas, Sinterklaas. De zak van Sinterklaas, oh jongens, jongens, Sinterklaas. Kom maar even bij op een schop, kom maar. Kom maar vrouw, dat is ook leuk. Ja, dat zit er klaar. En dan voor je de koffie zet en dan zingen jullie even dank je Sinterklaasje omdat je nog niks hebt. Dank je Sinterklaasje. Dank je Sinterklaas. Ja, dank je Sinterklaas. Nou, ken je de tekst niet? Oh, dat is Ja, dat moet op zijn Twents natuurlijk. Nou. Op zijn Twents. Op zijn Twents. Nou, jullie kunnen slecht zingen. Ik hoop dat de koffie beter is. Dat hoop ik ook Sinterklaas. Vreselijk. Wat hebben ze druk met ons, hè, die twee oudjes. Nou, hij druppelt er mooi in. Ik heb gewoon Sinterklaas. Even wringen. Oh, Sinterklaas. Dit is lekker spul hoor. We hebben nog een fles, zag ik. Dat is oude klaar, hè? Ja. Oh, die nemen we mee nou. Ja, dat die nemen we gewoon mee. Die nemen we gewoon mee. Ik heb ook nog wel langs hoor.